Nou, wie zit er in de commerciële ruimtevaart? Ja, iemand van wel. Fantastisch. Financiële dienstverlening, mag ik vingers zien? Wie? Ik heb een boel handen niet gezien. En dat dacht ik al. Toen ik dit lijstje zag, dacht ik, dit is vast niet compleet. Dus heb ik verder gekeken. Jawel, er is nog verder. Mag ik vinden? Nee. Want als je gaat communiceren met mensen, dat kun je eigenlijk op twee manieren doen. Je kunt aan de ene kant kun je gewoon de koude, de cijfers, de feiten, de grafieken, de strategieën, de targets, de KPI's, kun je allemaal communiceren. Maar de koude cijfers, niemand hoort. Als je dat doet, dan krijg je heel snel verbinding tussen mensen. En als mensen denken, oh, dit herken ik, dit heb ik ook wel eens meegemaakt. Jij hebt het net als ik, dan krijg je het. Meer. Wat zou er aan de hand kunnen zijn? Het was niet mijn vrouw. Ik wil het jullie even laten voelen eigenlijk, want ik sta met kletsen en ik wil het jullie even voelen. Dus als jullie het niet erg vinden, gaan we even een klein experimentje aan. Op Discovery heb je van die mooie documentaires waar we zo nog kijken. Van die mannen in die grote trucks die dan over het ijs rijden met allemaal boomstammen achter zich. Gaat nergens over. Oh, helemaal, de boomstammen liggen los. Hij moet stoppen en moet kijken. En dan kijk je goed en dan zie je zitten van een touwtje drukt even aan en is te klaar. Het gaat nergens over. Maar ze maken er problemen van. Nou, kijken. Dus als je een verhaal vertelt, maak er een probleem van. Hè? Dat is het. We flew in late at night. I think we were coming from Ireland. We've been campaigning not stop. You, red bag, red bag, stop right there. Put your hands up. I can't, the vehicles. Take the bloody shot.